Kroos in de sloot. Het is lekker weer buiten. Dikkie Dik en Streepje spelen in het weiland. Pak me dan, als je kan, roept Streepje. Dikkie Dik rent achter Streepje aan. Opeens neemt Streepje een grote sprong. Waarom doet hij dat? Denkt Dikkie Dik. Het is toch gewoon een weiland met overal groen gras? Dikkie Dik rent heel hard rechtdoor. Oeps, dat had Dikkie Dik niet goed gezien. Help, ik zak door het weiland. Dikkie Dik klautert weer op de kant. Hij is helemaal nat en groen geworden. Haha, lacht Streepje, je bent door het kroos gezakt. Kroos? Vraagt Dikkie Dik. Ja, dat groeit in de sloot en het is net zo groen als gras, zegt Streepje. Dikkie Dik schudt zich goed uit. Brrr, hij houdt niet van kroos. Dag Dikkie Dik, tot de volgende keer. Plastic bal. Dikkie Dik is op het strand. Hij heeft een plastic bal. Je kunt ermee rollen en stuiteren en gooien. Vang de bal, beer, roept Dikkie Dik. En nu teruggooien, beer. Maar beer is omgevallen en blijft liggen. Met beer kun je wel spelen, maar een bal teruggooien, dat kan hij niet. Dikkie Dik zoekt iemand anders om mee te spelen. Langs de zee loopt een krab. Dikkie Dik gooit de bal naar de krab. Vang de bal, krab, roept Dikkie Dik. De bal plonst in het water. Hé, krab, niet weglopen. Gooi de bal terug, dat is leuk. Maar de krab duikt onder water en de bal drijft weg. Ineens is daar een hond. Hij springt zomaar het water in. De hond wil heel graag met de bal spelen. Dat vindt hij het allerleukste wat er is. Vang de bal, Dikkie Dik, roept de hond. Maar Dikkie Dik is een beetje bang voor de hond. Hij wil wel met de bal spelen, maar niet met de hond. Jammer voor de hond en ook voor Dikkie Dik. Dag Dikkie Dik, tot de volgende keer. Verdwaald. Dikkie Dik speelt buiten. Wat is er veel te doen? Hij springt over hekjes, kruipt onder struiken door en holt over kronkelpaadjes. Als hij drie vlinders ziet, rent hij er vrolijk achteraan. De vlinders fladderen heen en weer en dan zijn ze weg. Dikkie Dik is moe van het hollen en springen. Hij wil even slapen in zijn mandje, maar waar is zijn huis? Op deze plek is hij nog nooit geweest. Dikkie Dik weet niet welke kant hij op moet gaan. Hij is verdwaald. Opeens komen er twee grote honden aanrennen. Dikkie Dik klimt zo gauw hij kan in een hoge boom. Gelukkig kunnen honden niet in bomen klimmen, maar ze kunnen wel heel hard blaffen. Dikkie Dik moet wachten tot de honden weggaan. De twee honden snuffelen wat bij de boom. Na een tijdje beginnen ze te gapen. En na nog een tijdje gaan ze weg. Dikkie Dik kijkt goed vanuit de hoge boom tot hij ze niet meer ziet. Hoog in de boom kun je ver kijken. En dan ziet Dikkie Dik ineens waar zijn huis is. Snel klimt hij naar beneden. Nu weet hij welke kant hij op moet. Nu is hij niet meer verdwaald. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. De ballon. Dikkie Dik heeft een grote rode ballon. De ballon zit vast aan een touwtje. Dikkie Dik vindt het touwtje veel leuker. Goed vasthouden, Dikkie Dik. Te laat. De ballon gaat de lucht in. Blijf hier, touw, roept Dikkie Dik. Kom terug. Hij springt zo hoog als hij kan. Hoera, ik heb het. Maar nu zit hij vast aan het touwtje. Dikkie Dik hangt aan de ballon in de lucht. Hij probeert los te komen. Hoe komt hij nu weer naar beneden? Dikkie Dik geeft de ballon een klap. Bang!
Met een plof valt hij op de grond. Wat is er gebeurd? Zegt Dikkie Dik. Waar is dat grote rode ding gebleven? De ballon is stuk, maar nu kan hij weer met het touwtje spelen. Konijntje over. Drie konijntjes zijn aan het spelen. Eentje staat voorover en de andere springen over hem heen. Mag ik meedoen? Vraagt Dikkie Dik. Van schrik houden de konijntjes op met spelen. Oeh, een gevaarlijke kat! Ze rennen naar huis en verdwijnen 1, 2, 3 in het konijnenhol. Joehoe, roept Dikkie Dik in het hol. Ik wil alleen maar meedoen met konijntje over. De konijntjes houden zich heel stil. Miauw, miauw, ik mag niet meedoen, huilt Dikkie Dik. Dat vinden de konijntjes zo zielig dat ze naar buiten komen. Dikkie Dik mag meespelen. En wat is hij goed in konijntje over? Vliegles. Hey, Dikkie Dik, ga je mee vliegen? Ik kan niet vliegen. Poezen kunnen alleen maar lopen en klimmen. Ah, je kunt het best, zegt Vogel. Ik kan toch ook lopen? Klim maar in deze boom, dan leer ik je vliegen. Kijk, je doet zo met je vleugels. Maar ik heb geen vleugels, zegt Dikkie Dik. Dikkie Dik wappert met zijn poten en valt, boem, op de grond. Niet gek, voor de eerste keer. Wil je nog eens? Nee, piept Dikkie Dik. Vliegen doet pijn.